van ronkende motoren en de geur van verbaand rubber. Dit weekend binnen de drag races in Drachten. Elk jaar wordt op de airstrip in Drachten een kwart mijl, 402 meter, raced. Wat is er nou zo mooi aan? Dat kun je dan wel horen. Wat er zo mooi aan is. De snelheid, auto's, de sfeer eromheen. Dit jaar mag het evenement de titel Nederlands kampioenschap dragen. En dat jouwt wel wat extra's. Het heeft met twee dingen te maken. Dat je Nederlands kampioen bent. Nou, dat is erkenning. Ten tweede, het helpt altijd met exposure. Het helpt altijd met meer sponsoren binnenbrengen. Want nu heb je een titel, nu heb je een naam. En ja, het trekt veel meer rijders. Plus dat er veel serieuzere rijders weer beginnen uit de kast te komen die al 3 jaar niet gereden hebben. Dus dat brengen al hun materialen weer naar buiten. En buitenland gaat naar ons kijken. Buitenland brengt ook weer races, want nu hebben ze serieuze Nederlandse races, dus daar willen ze tegen rijden. Friesen ben de rek op dit NK. In de jeugdklasse racen Cheyenne in een racewandje en Wiesjard op een mini-motormaai. En had je die motor hier weer al? Nee. Nee. Maar de meisje wil rijden? Ja. Hoe is dat? Ja, wel cool. Het is wel cool. Hoe gaat dat zo'n race? Dat is wel snel. Het moeilijkste is eigenlijk de lampen. Dus je moet gewoon een hele goede reactie die het heeft en daar kan ze het eigenlijk maar winnen. En hoe goed is het? Nou, mijn beste reactie die is 0,001. Dus dat is nog best wel goed. Is ik zenuwachtig? Ja. De races dwarren 3 dagen, morgen is de laatste.